Het is nog net duidelijk of het Sailoan Festival bij Rieptjerk eind augustus trok in kin. Het is in de tweede editie van het festival, met maximaal 2000 bezoekers, binnen meerdere bezwieren in Tjenne. Op dit moment hebben we een fjouwertal voorlopige voorzieningen op dit moment zien nu erin. Meestal voornamelijk een van Groene Ster Duurzaam. De bekende natuurorganisatie die hier in de regio wel vaker het festival procedeert. De bezwiermakers zullen vooral inzetten oer eventuele loods oerlijst. Sailoan had van de gemeente al wel een vergunning kregen. Maar het bleef spannend. Jondal maai het jeddere Sci-Fi Festival in de Holle. Vorig jaar ging Sci-Fi niet door. 3 weken voor aanvang. Dat vonden we echt enorm vervelend. En niet alleen voor ons. Want, we wilden gewoon een feestje. Maar eigenlijk ook voor de mensen die uit het buitenland kwamen. Die vliegtickets hadden. En die dat niet meer konden opzeggen. En daarvoor hebben we getracht om iets leuks neer te zetten. En ik denk dat het gelukt is op meerdere plekken. De organisatie zelfs is net benauwd voor de bezwieren. Nevens harren is Sailoan liedskalig en spelen de muziek hem binnen. Het is nou wachtje om de bezwieren behandelen worden. We verwachten op zeer korte termijn de bericht van de rechtbank te krijgen en dan dat er een zitting komt.